Ik heb onlangs een paar liedjes geschreven en ik heb 2 liedjes mee geproduceerd als co-producer voor José. En ik zie weer Pretjes in je ogen was een single. Ik vond het heel leuk. Vond ik dat ze het heel leuk heeft gedaan. Ik ga nou weer iets doen voor Marianne Berger. Dat is een Belgische zangeres. En ik ga zelf weer eens een paar liedjes voor mezelf schrijven. Maar het schrijven voor het Songfestival, is dat niks voor jou dan? Ja, maar dat zou ik alleen maar doen. Ik ga niet aan een wedstrijd meedoen. Ik vind dat zo'n onzin. Dan kan je aan mensen met mijn... En dat kan je ook niet aan Boudewijn de Groot vragen. En ook niet aan een hele rits andere artiesten. Met onze staat van dienst. Dan moet je het vertrouwen hebben dat dat voor elkaar komt. Zoals het in het verleden was. Hans van Hemert heeft het gedaan. Ik ben zelf met Marga naar het Songfestival gegaan. Met Marga Bult. We zijn zelfs nog rechtop in de wind. Rechtop in de wind. We zijn nummer 4 geëindigd. Nou, ik denk dat Anouk een gat in de lucht springt als ze 4 eindigt. Niemand heeft het er nooit meer over. Maar we zijn wel 4 geworden. Als wij nou een songfestival maken met Engeland, Frankrijk, Luxemburg, de Scandinavische landen, België, misschien Italië, maar die Italianen die denken al jaren van wij hebben zelf ons Sanremo festival. Maar zo'n soort songfestival, dan zou ik zeggen, dan heeft het weer handen en voeten. Maar als dat weer gaat zoals het al die jaren gaat, ben ik erg bang dat we gewoon ondergewalst worden door al die landen waar wij verder niks mee hebben. Ik hoop het wel, want het zou geweldig zijn als Anouk hoge ogen zou gooien. Maar of ze het gaat halen? Je kan niet tegen politiek op.